Van de tweede keer stiert Henriette ter Stegen als hardcoach van de groep. Setup 64 is voor VC Snits een lastige tegenstander. Verleden hier waren alle duels in Oudmarsum verlen. Ook nu gaat de eerste set met 25-15 naar setup. En de stand is 1-0 in het voordeel van Springel setup 65. In de tweede set gaat het roer om bij Snits. Rond 15-15 gaat het leek op. Maar dan pakken de Friezinnen met Roos van Wijnen op surf 10 punten op Riege. Ze winnen met 24-15. In set 3 liet Snits zien dat ze wel degelijk volleybalje kennen. Ze staan vlot met 9 voor. Er wordt knokt voor elke bal. En dan slaagt het echt haast alles. Ze rennen uit naar 9-6. Met 24-16 pakt Snits de tweede set en een 2-1 voorsprong. En deze set eindigt in het voordeel van Sneek met de tussenstand van 1-2. In de vierde set komt Snits met 16-12 voor. Maar setup komt weer om. En dan is alles weer in liekwicht. 16-16. Er volgt een spannende slotfase waarin setup met 21 voorkomt. Maar dan liet Snits zien dat er echt mentaal een stapzet is. Zoek maar naar de spannende eindfase.